Hello guys, alis tayo guys. Papunta kami ng Germany. Mag-out eating kami doon. Kasi past Monday. Sinasama guys, kain tayo na naman. Pagpataba na naman tayo. Oh my goodness. Sama tayo guys. Punta sa Germany. Yung paborito naming restaurant doon. Kami lang dalawa kasi si Mariela ayaw sumama. Nandun siya nag-fitness. I think Mariela got there by Ruben eten. Wat bleef? Mariela got by Ruben eten. Bij Robin. Dat zal lekker zijn. Green hala. Green na kayo guys. Oh. Green. Sun. Ano na ulan. Ganda simbahan. Ano lang guys. 50 kilometers from here. Uy. Parang ano. Ay maganda mo lang pala yan. Pang ano sa mga baka. Pagkain ng mga baka. Kangina nagtanim na ako, nagsimilya na ako ng tanglad. Similya na ako kangina bago kami umalis. Una ko muna yung para pang ano ko, pang similya para ready na sa garden ko. Toyota 30 yung diesel dito. In Spanje is die niet zo duur, die dieselshotting. Ja, daar is altijd goedkoper. Daarom we gaan naar daar vakantie. Ja, maar Frankrijk is duur. Ja, we gaan jerrycan meebrengen, hè. Als ze ons pakken aan de douane, dan moeten we het tarief betalen. Oké, goed. We gaan geen jerrycan Dan nemen. moeten we Geen accijns probleem. betalen. Geen probleem voor mij. Hoef geen jerrycan nemen. We moeten daarmee op beginnen te passen. Oké, hoeft niet hè. Voor mij, ik zal gewoon betalen. Ik heb dat gelezen, daar is... Ah, dat is allemaal saver. Er is een accijns controleren. Dat is allemaal bot. Maar ik Allemaal pak het, ik denk bot. wel dat ik hem meepak. Oh. Ik weet het niet wat uw hersen vechten tegen uw eigen. Nee, ik lees Gee. dat allemaal. Dat is allemaal niet waar. Dat is allemaal- Ik heb diesel bij van Dat is Anderland. allemaal niet waar. Je hebt ook op nieuws gezien dat de luchthaven, de vlieg naar Griekenland en naar Turkije niet meer gegaan. Maar toch, die is nog vlieg, die is een vliegen. Dat is allemaal niet waar op het nieuws. Ze hebben Gewoon maar voor geen- een nieuws te... Ze hebben nog geen camera. Dat is niet camera, dat is water. Camera op een plant. Sparges yan guys. Precies camera. Hier uw bestplaats staan. Baseplaats. Dat je want showen. Je wil aan iedereen zien dat je daar staat. Ano ngayon ang mga motor kasi may ano na, Die geven May gas aan die araw. mannen. may araw na. So, gusto nilang kasi today walang trabaho, feast holiday ngayon. Holiday today. Walang trabaho. Mga Staat motor geen lang. huis. Pero wala masyadong auto sa daan kasi mahal ang gasolina. Mahal ang Geen diesel. rooi. Mahal ang diesel. Oh my goodness. Hier wouden ze, Balik kami doon hier wouden sa... ze verleden week met de fiets naartoe gaan, maar ze vonden het een beetje vaart. Toen hebben ze erin gekort. Balik kami doon sa restaurant guys. Baka may bago na naman doon.
may bago silang ano, kasi tagal na kami hindi nagpunta doon, itong sa Hong Yung Lai. Tagal na kami hindi nagpunta. Kaya balik kami ngayon, tingnan namin kung anong bago, baka may mga pakulo na naman sila doon. Pero walk pa rin. Ay, mabusog na naman tayo ngayon. My goodness. Mabusog tayo ngayon. Kain na naman. Hindi lang dito. Uy, may camera. That is camera. That is active camera. Daar. Ja, controle. Ja, try control met camera dan. Die flutsen op gsm en van alles. Wat? Als je als bestuurder een gsm Oh ja, vastzet, zo daar. oké. Ik ben een video met mijn gsm. Er is een grote Aldi hier. Heel Wow. groot Aldi. Waar? Hier. Er is een grote Aldi, zit je daar niet? Hier voor ons. Ik weet het niet. Dat is maar een kleintje. Ah, heel klein. Het is een heel klein Aldi. Dat is een A3. Ah, wat. Daar is camera. Na 300 Is meter die neem camera? de tweede afslag Oké. op de rotonde. Ken Sport. Hiermee. Antok ako. Ay, simbahan ulit dyan. Oh. Bangka lang ay, may simbahan dito. May simbahan dito. Tingnan niyo sa rotunda guys, may ano sila. Neem de tweede May afslag. ibang design. Anong design kaya yan? Sa rotunda nila. Sport? Kim Klees. Olympic. Ay, kay Kim Klister pala ito dito. Nu Pang de rotonde sport, verlaten. parang Olympic. Tennis. Tennis ni Kim Klister. The Limburger. Okay. Sarado sila pag Sunday. 7 to 7. Ik denk Carrefour gaat niet meer weg. Het is ook zeker van het nieuws dat die Die gaat gaan weg. niet weg. Die gaan ook niet weg. Die zeggen dat die Zeker. weggaan. Kijk, alles op het nieuws is niet waar, hè. Niet alles. Je moet niet geloven. Niet alles. Ja. Niet alles, ja, niet alles. Dat daar Trump Iran naar het stenen tijdperk gaat bombarderen, dat geloof ik ook niet. Ja, dat is niet allemaal op nieuws waar. Dat is allemaal niet waar. Alleen voor Die het nieuws. durven geen bom Alleen gooien. voor de dingen bang te Die durven maken. geen vuile bom gooien. Nee. Dat die nucleaire radioactiviteit allemaal naar hier komt. En toen hij als president ging, hij zei dat hij wil de dingen stopzetten. Japan En hebben ze er Oekraïne. toen 2 gegooid hè, in 54. Hè. Och, dat is lang geleden. Maar dat was 5 kiloton. En nu hebben ze er veel krachtiger. Dus kinderen. Grand Shock. Kasanak. Kasanak. Ito. Si Mariela ayaw sumama. Kami lang ngayon. Kami lang mag-eating ngayon. Out eating. Gandang bahay. Oh. Na 300 meter neem de eerste Malaking afslag bahay op de dito. rotonde. Laki. Dinsdag gaan ze naar Scherpenheuvel. Wie? De fietsers. Oh, jij ook. Ja. Oké, eet ijs daar. Ik ook. Neem de eerste afslag. Hoop toch dat ik kan gaan. Ja. Dat mijn Nu ziekte... door- Als je wil, je kan. Dat mijn Volg ziekte... de weg gedurende beetje 5 Oh. kilometer. stabiliseert. Ach, dat is niks. Dat is gewoon noem.
de COVID deze tijd is niks. Ik ga toch werken, ik heb Je COVID. weet niet wat ik gevoeld heb, Geer, geloof ik. Ik wou echt naar het ziekenhuis gaan, zo Ja. erg. Ik ben nog altijd weg. Dat is niks. Alleen maar COVID. Dit is COVID. Dit is Ja. COVID. Deze tijd is maar COVID. Maar, Ja, dat is maar COVID. dat is een nieuwe COVID, dat is erger vind ik als die Oh. oude. Je kunt niks, je hebt Mhm. niks. Dat Je is bent een toch ding. nu aan het rijden? Je bent aan het Ja. fietsen. Elke keer gaat je fietsen. Ja, maar Dat is... omdat mijn fysiek beter begint te worden. Ah, oké. Maar mijn fysiek is nog niet op punt hoor. Ja, Nog maar altijd. je kan. Je kan. Ja, maar nog altijd last hè. Ja. Je moet niet denken. Ik ga op werk. Ik voel me niet goed. Gewoon smeren en ga ik verder. Ja, maar jij hebt ook COVID. Ah, ik heb COVID. Ik weet het. Ik weet het. Ik heb COVID. Ja, je weet het. Ik weet het. Oei, Mariella. Wat Mariana. Mariella heeft bereikt. Wat zegt hij? Nee, ik ben een video aan het maken. Ik stuur bericht dat de sleutel zit in de treinhuis. Lapit na tayo sa Masig, guys. Dito, €2.32, pareho lang. Boven. Ah, Belgium pa rin tayo. Boven. Belgium pa tayo. Siguro sa Netherlands mas mahal na Nee, din. dank maar jongens aan zoveel. Mas mahal din sa kuan. Mas mahal din sa Netherlands. Tingnan natin magkano ang price doon. Dat is niet Nederland. Dat is Jammerzeek. Dat weet ik. Boven. Tingin kayo sa Achter daan, Maaseik. guys. Hier Ganda. zitten we achter Maaseik. Ganda dyan. Ganda simbahan nila. Okay. Simbahan nila maganda. Dito may Chinese din dito pero orders lang. Orders lang. Robin heeft 96 betaald voor hun 2 96 gewoon. euro. Gisteren. Ja, Dat is veel geld. dat is veel geld. Dat is hetzelfde busog, hetzelfde bowlings in de buik. Ook niet naar de dure, ja, maar in. Ja, Dat is een duur restaurant geweest dan. heel duur, hè? Veel te veel. Ja, ook in dingen, hè? En toen wij in Zo nieuwjaar. wil je een dikke nag uithangen, Robin. Hmm, Een dikke nag hem krijgen. Hè. weet ik niet. Veel, hè. Die wil gewoon Mariella dingen En het versieren. wordt maar een stomme vleek. Moet niet zeggen, die Ja, dat zit is daar, kwaad, hè? Dat is er kwaad van. Wij fietsten vroeger met de flikken in de fietspeloton, hè, met zeker 150 flikken. Hè. En ik reed daar ook tussen en die mannen kregen iets te horen van mij. Oh. En toch ako, Tijdens de sport pang maakte premier lang allemaal. ito, guys, pang premier. Para may ano na naman tayo, upload naman tayo kasi dalawa na lang naiwan ng ano ko, ng premiere, so mag-upload na naman ako ng isa pang premiere. Dito lang, dito lang. De begeleiding was altijd goed hè, met fietsen, met de police. Die reden overal door de rooilichten en wij mochten overal door de rooilichten rijden. En overal op de weg. Alles dat maakt is altijd goed, hè. Twee motto's van achter en ene volkwagen van voor nog en nog een volkwagen van achter. En zo maar overal door de rooilichten. Boom, boom.
30 per uur de hele Na tijd. 300 meter neem de tweede afslag op de rotonde. Malapit na tayo sa Netherlands, guys. Malapit na tayong lumabas. Malapit na tayong lalabas sa Belgium. Flikken mogen toch nog iets meer als iemand anders. Dat is Hoy, iets kamera na naman. Kamera dito. Neem de tweede afslag. Nikia. My goodness. Nu de rotonde verlaten. Lapit na tayong mag ano sa border, guys. Border ng Netherlands. Na 300 meter neem de derde afslag op de rotonde. Tingnan nyo, guys, o daming bulaklak sa rotonda. Malaking rotonda, guys. Neem de derde afslag. Daming bulaklak. Ibang klaseng rotonda, guys, kasi oval. Rotonda na oval. Normal rotonda is round. Rotonda, round. Pero ito, oval. Oval man. Overal, man. Oval siya. En een hoop narcissen. Tapos na yung mga in between na Flowers in the nag-cross, middle. mga sa bisikleta. Punta na tayo sa Netherlands, guys. Hier is Camera Nederland. ulit. Camera. Hier is Nederland. Netherlands na. Nederland, hier aan de andere kant van de Maas. Tapos, Mas Hier is yan, België, guys. daar is Nederland. Mas. Altijd. Dat is de grens, de Maas is de grens van de... This is the border. The border. The Mas is the border. The rivier. Hier staat ook een Uy, camera na po. Oh my goodness, wat zijn Camera na camera's al? po. Netherlands tayo. Dito na tayo. Tingnan natin magkano ang ano nila. Nederland is toch 80? Tingnan natin magkano ang diesel nila dito. Kasi sa Belgium, narinig ko na mga taga Netherlands magpunta sa Belgium doon Nee, zo magtangki. Tingnan natin. Als de Maas overloopt, dan komt dat water hier. Dat zijn Tingnan dijkjes. natin. Tingnan natin magkano ang diesel dito. Okay, mag-end na tayo, guys, kasi 17, mag-18 minutes na. Weet je wat de computer Salamat zegt? sa Dat je 130 moet panonood.